zijn nu nog blij tot ze in het dorp aankomen, heb ik begrepen, toch? Nou, ik geloof dat het dorp, zoals bijna traditiegetrouw, nog niet helemaal af is. Ik zelf in Athene heb ik in een maand lang het gazon gelegd zien worden. En op de dag dat wij in het vliegtuig terug naar Nederland gingen... Toen lag het bijna. Dat was in Griekenland. Nou, de Grieken zijn wel vaker wat traag, dus wat dat betreft niet zo heel vreemd. Nee, het Olympisch dorp is altijd problemen, maar dit is wel heel ernstig. Ja, dat is toch bizar, want je hoort 8 topprestaties te leveren en je hoeft nog net niet het peertje zelf in het plafond te draaien. Nou. Maar het is echt, ze nemen zelfs volgens mij een loodgieter mee vanuit Nederland. Ja, ik geloof dat nu uiteindelijk 10 man zelfs die kant op zijn om alles nog te herstellen. Gas, lucht, loodgieter? Sorry, dat heel even. Er gaat een loodgieter mee? Die wordt ingevlogen vanuit Nederland richting het Olympisch dorp. Om kranen aan te sluiten en zo en douches te laten werken. Ja. En, want wc's overstromen, eigenlijk alles wat er fout kan gaan. Dat schijnt er op dit moment fout te gaan. Maar kunnen ze nog wel presteren dan? Ja, ze hebben geloof ik hele goede bedden. En uiteindelijk, ze hebben een dak boven het hoofd. Dat is het allerbelangrijkste. En het eten zal er ongetwijfeld heel goed zijn. Want daar wordt goed voor gezorgd. Maar ideaal is anders natuurlijk. Er was nog heel veel discussie het weekend over die Russische sporters. Hè, die nu plotseling toch weer schijnen te mogen gaan onder strikte voorwaarden. Ja. Is dat niet een beetje een heel laf compromis nu? Dat is een schijnbaar 40 miljard je gaat brengen. Het IOC heeft natuurlijk in 2014 de winterspelen aan Sochi en Rusland gegeven. Poetin is was een groot fan van Bach als voorzitter van het IOC. Ja, en uiteindelijk, kijk, aan de ene kant vind ik het natuurlijk terecht, want onschuldige sporters moeten gewoon mee kunnen doen. Ja. Alleen als het gewoon bewezen is dat een heel land structureel al zijn sporters of een hele hoop sporters op de doping heeft, ja, dan vind ik dit dat je hier alle andere sporters bijna wel tekort mee doet. Ja.